Goeiedag. Ik wil het graag met jullie hebben over de verzelfstandiging van het openbare onderwijs vandaag. Vandaag is het openbare onderwijs onder bestuur van de Dienst Publieke Scholen, DPS, die in 2009 opgericht is. Vandaag is dus het voorstel om over te gaan tot een verzelfstandiging van het openbaar onderwijs. En ik wil jullie graag toelichten waarom die keuze gemaakt werd. Vervolgens hoe dat uitmondt in een stichting openbaar onderwijs. Hoe zal die stichting eruit zien? Verder wil ik ook ten derde nagaan wat dat betekent voor de rechtspositie van de personeelsleden, want dat is natuurlijk een heel belangrijk iets. Net zoals ten vierde, wat verandert er of wat verandert er niet aan het statuut van leerlingen of studenten. En ten vijfde maak ik dan een korte slotsom, een korte conclusie. De eerste en belangrijkste vraag: waarom DPS, waarom de Dienst Publieke Scholen verzelfstandigen? Daar zijn eigenlijk twee groepen redenen voor. Een eerste groep is principieel van aard en een tweede groep redenen is praktisch van aard. Principiële redenen. Vandaag heeft de minister van Onderwijs eigenlijk twee petjes op. Enerzijds is hij minister van Onderwijs en is hij in die hoedanigheid bevoegd voor het beleid van het hele onderwijs op Aruba. En anderzijds, een beetje een rariteit, is hij ook bevoegd gezag voor het openbaar onderwijs. Dus in zijn eentje, als één persoon, vormt hij in feite het schoolbestuur van het openbare onderwijs. Dat geeft uiteraard aan die minister van Onderwijs heel veel politieke macht en depolitisering is gewenst. Maar daar schuilt eigenlijk achterliggend veel meer achter. Principieel is er eigenlijk een probleem met de vrijheid van onderwijs zoals die beschreven staat in de Grondwet van Nederland en de staatregeling van Aruba. Wat is vrijheid van onderwijs namelijk? Scholen en schoolbesturen de vrijheid geven om te bepalen hoe ze uitvoering geven aan wat de overheid of de minister wil. Dus vrijheid van onderwijs wordt klassiek een beetje te strak of te eng geïnterpreteerd, omdat het vaak gaat, denkt men over, het gaat over het recht om een katholieke school te starten of een protestantse school te starten of een openbare school te starten. Uiteraard, dat is juist, maar daar schuilt veel meer achter. Het gaat erover het recht om inderdaad om een katholieke school op te richten. En waarom? Omdat het katholicisme een eigen manier, een eigen pedagogische aanpak kan hebben om onderwijs aan te bieden. Dus het gaat hier over het hoe. Hoe geef je onderwijs op een katholieke manier, maar het gaat veel ruimer dan dat. Het gaat over hoe je dat onderwijs organiseert. En daarom gaat de vrijheid van onderwijs niet alleen over religieuze opsplitsingen, maar gaat het evenzeer over methodieken. Hoe geef je onderwijs? Dus ook methodescholen. Hoe geef je les op een bepaalde manier? Bijvoorbeeld het Daltonisme, de school van Montessori. Ook dat is vrijheid van onderwijs. En daarom gaat het hier duidelijk over het verschil tussen het hoe en het wat. Het openbare onderwijs heeft die ruimte vandaag of heeft die vrijheid vandaag niet. De politiek mag eigenlijk alleen het wat dicteren. Dus wat? Eindtermen, curriculum, kaders voor financiële controle, kaders voor kwaliteitscontroles, taalbeleid, toelatingsvoorwaarden voor leerlingen om te kunnen deelnemen aan een soort van onderwijs. Dat is het wat van het onderwijs. Het hoe ga je dat bereiken? Dat is eigenlijk de vrijheid of de terrein van de scholen en de schoolbesturen. Het openbare onderwijs heeft vandaag die vrijheid niet. En dat is eigenlijk de principiële reden. Vervolgens praktische redenen. Die zijn eigenlijk minstens even belangrijk. Het openbare onderwijs heeft een krachtig en een professioneel schoolbestuur nodig, met een sterk beleidsvoerend vermogen, zoals men dat in het vakjargon uitdrukt. Nu, vandaag kan DPS als overheidsdienst dat helaas niet garanderen, omdat DPS, het openbare schoolbestuur, inherent een aantal beperkingen kent die gekoppeld zijn aan het feit dat zij een overheidsdienst is en geen privaatrechtelijke rechtsvorm is, dat het geen stichting is. Die inherente beperkingen die wil ik graag met jullie toelichten. Een eerste reeks van beperkingen die zijn financieel van aard. De hoofden van de scholen zullen dit ongetwijfeld beamen, maar het bestellen van leermaterialen en het betalen van leveranciers, dat gebeurt vandaag, omdat DPS een overheidsdienst is, volgens de regels van de Landsverordening Comptabiliteit. Dus betalingen gebeuren volgens de regels en het ritme van de overheid. Wat betekent dat? Heel veel bedrijven willen vandaag helaas eigenlijk geen zaken doen met het openbare onderwijs. Waarom? Zij wensen niet, zoals het vandaag is, 90 dagen te wachten op een betaling. Volgens de Landsverordening Comptabiliteit kan je maar betalen 90 dagen na levering. Een aantal bedrijven doen daarom dus geen zaken met het openbare onderwijs, wat jammer is. Want dat betekent dat je niet altijd de beste deal krijgt. Soms betalen wij meer dan we eigenlijk zouden moeten kunnen betalen.
Ook is het volgens de landsverordening comptabiliteit niet mogelijk om goedkopere leermiddelen rechtstreeks te bestellen in het buitenland. Dat kan in het buitenland bestellen als je aantoont dat er in Aruba geen leverancier is. En bovendien het buitenlandse bedrijf in Aruba een belastingnummer of een persoonsnummer aanvraagt. Heel veel bedrijven willen dat uiteraard begrijpelijk niet doen, want ze hebben geen belastbare component in Aruba. Daar zijn ze geen vragende partij naar. Het wordt eigenlijk nog erger. We betalen niet altijd te veel. Soms is het ook gewoon niet verkrijgbaar, de dienst die in het buitenland is. Waarom? Als er geen lokale leverancier op Aruba is, dan kunnen wij die middelen niet op Aruba krijgen. Denk bijvoorbeeld aan speciale softwarepakketten. Heel vaak wordt software vandaag online aangeboden en dan moet je betalen met je kredietkaart. Dat is iets wat wij niet kunnen. Het openbare onderwijs is ook een overheidsbegroting. En alle overheidsdiensten, overal ter wereld, werken volgens het principe de begroting moet op. Zo is het nu eenmaal. Ik bedoel, we krijgen ook jaarlijks een oproep van de directie Financiën. Let op, als u nog facturen van het vorige jaar wil dienen, dan moet u dit binnen dit en een week indienen, want anders wordt er aangerekend op de begroting van volgend jaar. Dat is niet erg. Ik bedoel, de begroting werkt nu eenmaal zo van een land. Dat is overal zo. Alleen, dat geeft weinig stimuli aan een openbare school om op een efficiënte en een strategische manier om te gaan met haar uitgaven. Een schoolbestuur, het openbare schoolbestuur, in ieder geval kan vandaag niet sparen voor lange termijn uitgaven. Als een school een verbouwing wil van haar bibliotheek of zij wil haar airco's vervangen, dan kan zij dat vandaag eigenlijk niet op een efficiënte manier doen. Nee, zij moet gewoon wachten op de begroting, kijken of daar ruimte is. Dan wordt alles in het begrotingsjaar geduwd, op die ene post geduwd. Dus eigenlijk is dat niet heel logisch. Als je kijkt hoe gaat een gewone burger om met zijn spaarcenten, die zet maandelijks een beetje aan de kant, kijkt tot hij genoeg heeft en dan doet hij zijn uitgaven, ook over de jaren heen. Een school of een openbare school kan dat vandaag niet. Bovendien heeft een openbare school vandaag ook geen mogelijkheid om eigen leermiddelen of om eigen financiële middelen te vergaren die nochtans broodnodig zijn. Dat is geen overbodige luxe. Alleen als we vandaag merken dat scholen eigen middelen genereren, dan worden die in korting gebracht van de subsidie die ze van de overheid ontvangen. Wat een beetje jammer is. Eigenlijk, land Aruba financiert het broodnodige, maar daarboven zijn extra uitgaven wel gewenst om je onderwijs nog wat rijker te maken, nog wat levendiger te maken, extra dingen te kunnen aanbieden. Vandaag kan dat eigenlijk niet, want scholen mogen geen eigen gelden ontvangen, kunnen geen eigen geldstroom creëren. Wat zien we dan vandaag wel in de praktijk? Eigenlijk, een aantal openbare scholen hebben zelf een stichting opgericht, eigenlijk het idee waar we vandaag mee zitten, om gewoon een plaats te creëren om haar eigen gelden onder te brengen. Dat is erg inventief, maar uiteraard niet de bedoeling. Bovendien is het ook gevaarlijk. Er is geen transparantie voor de overheid, voor al die overheidsgelden eigenlijk toch wel. En bovendien, de hoofden die stichtingen oprichten, die hebben ook een groot risico. Ze hebben bestuurdersaansprakelijkheid. Ouders kunnen hen verantwoordelijk stellen over wat er met die gelden gebeurt. Gebeurt dat wel op een efficiënte manier? Dus eigenlijk is dat ook een situatie die we willen vermijden om onze hoofden te beschermen. Naast financiële beperkingen zijn er ook een aantal inhoudelijke beperkingen. DPS heeft vandaag nu eenmaal een onvermijdelijk en trage besluitvorming. Waarom? Het is geen schoolbestuur met eigen bevoegdheden, maar het is eigenlijk niet meer dan de administratieve vertegenwoordiging van het schoolbestuur. Want het schoolbestuur is nog steeds de minister van Onderwijs. Dat betekent dat, hoe goed zij het ook doet en probeert, er een aantal stappen moeten genomen worden vooraleer het hoofd dat een bepaalde inhoudelijke vraag heeft een antwoord krijgt op de vraag. Een DPS kan geen eigen beslissingen nemen. Bovendien is er ook geen mogelijkheid, of slechts een zeer beperkte mogelijkheid voor de minister om bevoegdheden van het bevoegd gezag te delegeren naar het schoolbestuur, naar DPS. De wetgeving vandaag laat dat gewoon niet toe. Als het nu gaat bijvoorbeeld over de toekenning van de kindertoelagen, de minister zal al die toelagen moeten tekenen. Ook voor de toekenning van BVVD, dus een bijzondere vrijstelling van dienst, voor een personeelslid om naar het buitenland te gaan, bijvoorbeeld een operatie die moet ondergaan. Dat is een bevoegdheid van de minister. De minister zal steeds moeten tekenen met heel veel administratieve last tot gevolg. Want de minister kan niet van vandaag op morgen al die dingen tekenen. Dat moet zijn weg gaan. Ook BVVD zonder behoud van inkomen. Idem met de aanstellingen en bevorderingen van personeel. Dat is eigenlijk iets dat juridisch heel duidelijk geregeld is. De voorwaarden om in aanmerking te kunnen komen voor bevordering, die zijn eigenlijk heel duidelijk.
Alleen, het moet weer altijd goedgekeurd worden door de minister, vastgelegd worden bij ministeriële beschikking. Ook dat neemt zijn tijd in beslag. Idem met bevorderingsnormen voor scholen. Dus de bevorderingsnormen waaraan leerlingen moeten voldoen om over te kunnen gaan naar een hoger jaar, ook die moeten vastgesteld worden, telkens door de minister van Onderwijs. Een andere inhoudelijke beperking is dat DPS als administratieve vertegenwoordiging van het schoolbestuur geen eigen eindverantwoordelijkheid draagt over de kwaliteit van het openbaar onderwijs. Uiteraard probeert DPS als overheidsdienst haar best te doen en te wegen op die kwaliteit, maar op het einde van het schooljaar, wie is er verantwoordelijk indien de slaagcijfers niet goed zijn? Dat is de minister van Onderwijs. Wat betekent dat dan alweer? Als de cijfers misschien niet zo goed zijn als gehoopt, dan betekent dat noodzakelijkerwijs ook dat die minister zich zal moeten inmengen in de dagelijkse werking van de scholen. Dus het wordt versterkt. Eigenlijk willen we de verantwoordelijkheid geven aan de scholen, maar toch zien we dat de minister eigenlijk zich verplicht voelt, genoodzaakt is om in te grijpen in die dagelijkse werking van die scholen. Bovendien, een minister van Onderwijs wordt slechts verkozen voor een periode van 4 jaar. Dat betekent dat het lange termijn perspectief, dat zo belangrijk is om te kunnen werken aan kwaliteit van onderwijs, niet aanwezig is. Kwaliteit van onderwijs maak je niet op 1 jaar tijd. Stel dat de cijfers op het einde van dit schooljaar niet zo goed zijn, de minister van Onderwijs kan met de beste bedoelingen proberen wijzigingen aan te brengen aan dat beleid, maar op 1 jaar tijd zal het effect ervan zeer gering zijn. Je hebt die strategische planning, die lange termijn aanpak nodig en dat is iets wat binnen de politiek eigenlijk niet gegarandeerd kan worden. Want 4 jaar is in het onderwijs gewoon heel kort. Daarom werd de beslissing genomen door de minister van Onderwijs om te werken aan een verzelfstandiging van DPS, namelijk in de vorm van een stichting openbaar onderwijs. DPS dat dus zou verzelfstandigen naar de vorm van een stichting als een best geschikte rechtsvorm. Waarom een stichting? Juist omdat het een antwoord biedt op al die knelpunten die voorheen aangekaart werden wat betreft zowel financiële aard als de inhoudelijke aard. Hoe zal die stichting eruit zien? Hoe dat precies zal zijn vandaag, dat weten we uiteraard nog niet. Daarvoor is verder onderzoek nodig. Maar we hebben wel de richtlijnen al. Het zal een model zijn voor de andere schoolbesturen, gekenmerkt door principes van vertrouwen geven en verantwoordelijkheid nemen. Zowel op het niveau van het schoolbestuur als aan de hoofden van de verschillende scholen. De hoofden van scholen zullen meer verantwoordelijkheden kunnen krijgen en moeten daar verantwoordelijkheid voor afnemen ten hoofde van het schoolbestuur. Het wordt dus een systeem van checks en balances. Alles moet in evenwicht met elkaar zijn. Bovendien, heel belangrijk, het openbare karakter van het openbare onderwijs en de band met Land Aruba wordt daarin verankerd. In die stichting, dat kan in de statuten verankerd worden. Dus verder moeten we wachten naar de volgende stappen, maar de vorming van die stichting dat is momenteel bezig en die wordt heel goed voorbereid. Oké, we hebben nu uitgelegd waarom we willen verzelfstandigen. Daar zijn heel veel redenen voor, heel veel goede redenen voor. Maar natuurlijk moet dat ook gebeuren op een manier die rekening houdt met de rechtspositie van de leden, van de personeelsleden. Nu, wat zien we? Een stichting, dat betekent niet dat de rechtspositie van de personeelsleden erop achteruit gaat. Het tegendeel is veel eer waar en dat zal ik nu toelichten. Een eerste belangrijk punt van rechtspositie heeft natuurlijk te maken met de bezoldiging van het onderwijzend en het overige personeel. Als we nu kijken hoe dat nu gaat, hoe nu enerzijds de bezoldiging gaat van het openbare onderwijs en hoe dat ook gebeurt in de bijzondere scholen vandaag, dan moeten we vaststellen dat het eigenlijk identiek is. En waarom? Dat is allemaal wettelijk geregeld. De basisregeling, hoe dat je iemand zijn salaris berekent, dat staat gewoon vast in de wet. Namelijk in de bezoldigingsregeling 1986 voor wat betreft het ondersteunend personeel en in het landsbesluit bezoldiging onderwijspersoneel voor wat betreft het onderwijzend personeel. In de toekomst komt er dan wellicht zelfs een functiehuis en ook daar is er weer een wettelijke regeling waarin het gewoon uniform geregeld wordt voor iedereen. Vooruitlopend op dat functiehuis, het staat eigenlijk los van de verzelfstandiging, maar de verwachting is dat de rechtspositie wat dit betreft, dus de bezoldiging, veel eer zal verbeteren. Het wordt in ieder geval een status quo gehandhaafd, met hier en daar ook enkele verbeteringen voor de personeelsleden, omdat ze langer kunnen doorgroeien. Een tweede element van rechtspositie is de benoeming van het onderwijzend en het overig personeel. De benoeming, uiteraard een heel gevoelig iets en belangrijk iets. Vandaag in het openbare onderwijs gebeurt dat bij een ministeriële beschikking. Maar wat zien we?
een ministeriële beschikking om iemand in vaste dienst te nemen, staat eigenlijk helemaal gelijk met een benoemingsakte die vandaag gebruikt wordt in het bijzonder gesubsidieerd onderwijs. Je hebt daar gewoon een benoemingsakte voor vaste dienst. Inhoudelijk is dat gewoon hetzelfde. De rechtspositie hier blijft dus gewoon behouden. Het is een ander papiertje, het ziet er wat anders uit, maar inhoudelijk betekent het precies hetzelfde. Een derde element van rechtspositie, het disciplinaire traject. Uiteraard een heel belangrijk iets, want het gaat hier over ontslagbescherming. Nu, wat zien we? De LMA, de Landsverordening Materieel Ambtenarenrecht, die is ook van toepassing op gelijkgestelde ambtenaren. Met andere woorden, die is ook van toepassing op de personeelsleden van SCOA, van EPB, van SPCOA. Dus de LMA blijft gewoon van toepassing, ook als je verzelfstandigt, alleen via een andere manier. In het contract van het personeelslid in kwestie staat gewoon de LMA is van overeenkomstige toepassing. Dus de LMA is gewoon van toepassing. Inhoudelijk verandert er hier gewoon weer niets. Integendeel, eigenlijk is men in het bijzonder gesubsidieerd onderwijs zelfs beter af. Waarom? Voor het bijzonder gesubsidieerd onderwijs is er een extra buffer. Er bestaat daar namelijk een commissie van beroep die paritair samengesteld is en op die manier de hoogste bescherming geeft aan het personeel. Wat is een paritaire samenstelling? De helft van die commissie van beroep is samengesteld door personeelsleden, de andere helft is een vertegenwoordiging van de werkgever. Dus een evenredige of een evenwichtige samenstelling. En dat is een extra bescherming, want wat zien we vandaag in het openbare onderwijs? Een onderwijsambtenaar die heeft eigenlijk maar één rechter en beul, namelijk de minister van Onderwijs. In zijn eentje beslist hij alles. Hij beslist om een disciplinaire procedure op te starten en hij neemt meteen ook het oordeel. Hij beslist ook. Daarmee is die onderwijsambtenaar vandaag minder beschermd dan de, tussen aanhalingstekens, echte ambtenaren die in gewone overheidsdienst zijn, want daar heb je de gouverneur. Maar omdat in het openbare onderwijs de minister bevoegd gezag is, heb je die bescherming in het openbare onderwijs vandaag niet. Dus als je zou verzelfstandigen, dan betekent dat de ontslagbescherming, de bescherming tegen disciplinaire procedures, in sterke mate zou vergroten, zou verbeteren. Dan wat betreft carrièremogelijkheden. Er is vandaag onrust in het openbare onderwijs dat de carrièremogelijkheden na een verzelfstandiging zouden verkleinen, omdat men niet langer overgeplaatst zou kunnen worden naar een andere overheidsdienst. Helaas moet ik u melden dat dat berust op een foutieve veronderstelling. Een overplaatsing vanuit het openbare onderwijs naar een overheidsdienst is vandaag niet mogelijk. Waarom? Er is een verschil tussen een benoeming bij MB en een benoeming bij LB. Als men vanuit het openbare onderwijs overgeplaatst wil worden, tussen aanhalingstekens overgeplaatst wil worden of te werk gesteld wil worden, is eigenlijk een betere manier van formulering bij een overheidsdienst, dan betekent dat die onderwijsambtenaar ontslag moet nemen bij MB en vervolgens benoemd zal worden bij LB. Maar van een overplaatsing kan geen sprake zijn. Het is eigenlijk gewoon een nieuwe indienstname. Het omgekeerde is ook waar. Een ambtenaar die bij LB benoemd is, die kan ook niet overgeplaatst worden naar het openbare onderwijs. Ook deze persoon zal ontslag moeten nemen bij LB en vervolgens benoemd worden bij MB. Dus de interne mobiliteit blijft gelijk als je zou verzelfstandigen. Dus daar verandert niets aan. Integendeel, als het openbare onderwijs zou verzelfstandigen en er een functiehuis komt met meer gelijktrekking binnen het onderwijsveld, dan wordt er juist meer samenwerking mogelijk met andere schoolbesturen en zal er veel meer mogelijkheid zijn tot mobiliteit binnen het onderwijs, binnen de verschillende schoolbesturen. Een ander relevant punt wat betreft de carrièremogelijkheden is de administratieve eenvoud bij bevordering. Vandaag, als je wil bevorderen als een gewone ambtenaar wil bevorderen, die een landsbesluit heeft, dan is dat best een lange weg die persoon moet afleggen vooraleer die bevorderd wordt. Je moet voorgedragen worden door zijn diensthoofd, dan moet het naar de inhoudelijk bevoegde minister, het moet naar DRH en het moet vervolgens naar de ministerraad en dan ook weer naar de gouverneur. Heel wat stappen die je moet afleggen. Bij onderwijsambtenaren is die weg al een flink stuk korter. Waarom? Andermaal omdat de minister van Onderwijs een bevoegd gezag is. Dus eigenlijk gaat het gewoon van hoofd naar de EPS, naar de minister van Onderwijs die meteen de beslissing neemt. In de toekomst zou het nog eenvoudiger worden, want als het openbare onderwijs verzelfstandigt, dan is het gewoon de algemeen directeur van de stichting die de bevoegdheid gedelegeerd krijgt om een bevordering te kunnen realiseren. Dus bevorderingen zullen gewoon veel sneller gaan, uiteraard in de veronderstelling dat die persoon voldoet aan alle voorwaarden.
maar dat is de veronderstelling. Dus hier is mijn slotsom. De rechtspositie zal verbeteren van personeelsleden op het vlak van carrièremogelijkheden als het openbare onderwijs verzelfstandigt. Een vierde punt. Wat gebeurt er met het statuut van de leerlingen en de studenten? Wat gebeurt er met het recht op onderwijs? Blijft dat gegarandeerd als het openbare onderwijs zou verzelfstandigen? Uiteraard, het antwoord daarop is volmondig ja. Het openbare karakter van een stichting openbaar onderwijs maakt integraal deel uit van haar aard, haar maatschappelijke doelstelling en zelfs van haar bestaansrecht. Het principe van het recht op onderwijs voor leerlingen en voor studenten wordt verankerd in de oprichtingsakte en zal dus ook gegarandeerd worden in haar werking. Ik licht het graag even toe. Het is toch ondenkbaar als er een kind op Aruba is dat geen school heeft, dat een school zoekt en het openbare onderwijs of de stichting openbaar onderwijs zou zeggen, nou, jammer maar helaas, we hebben geen plek voor u. Dat kan niet, want dat zou gewoon onverenigbaar zijn met de doelstelling of de aard van die stichting openbaar onderwijs. En ik kan me voorstellen, als de minister van Onderwijs geconfronteerd wordt met een stichting van openbaar onderwijs die dat standpunt durft innemen, die dus geen recht op onderwijs garandeert aan alle kinderen, dat die stichting ook haar bestaansrecht verliest. Dus het is gewoon ondenkbaar, die situatie. Het recht op onderwijs blijft gegarandeerd, ook als het openbaar onderwijs verzelfstandigt naar een stichting. Dus de conclusie die ik kan maken is drievoudig. Enerzijds, een verzelfstandiging van het openbaar onderwijs is in de eerste plaats beter voor het openbare onderwijs zelf, omdat het daar de ruimte geeft om zelf op lange termijn een sterk beleidsvoerend vermogen te ontwikkelen. In de tweede plaats is een verzelfstandiging van het openbare onderwijs ook beter voor het onderwijzend en het overige personeel zelf. Ze krijgen veel meer mogelijkheden, ze krijgen een betere juridische bescherming, een beter rechtsstatuut. En tenslotte, ook de toegankelijkheid voor de leerlingen en de studenten die blijft gewoon onveranderd. Wat betreft het recht op onderwijs verandert er niets. Dank u wel voor deze toelichting.